die noemen we उपनयन संस्कार. कितने संस्कार है सब? 16. Dus je hebt प्रसव पूर्व संस्कार, prenatal संस्कार, die noemen we गर्भधान संस्कार, onzoon संस्कार en simontonijn संस्कार. Deze संस्कार gebeuren voordat wij geboren worden. En dan heb je प्रसव उत्तर संस्कार, postnatale संस्कार. En dat is dan, de eerste is wanneer je geboren wordt, Jatkaram संस्कार, नामकरण संस्कार, निष्कर्मण संस्कार, अन्नप्राशन संस्कार, कर्मभेद संस्कार और फिर ये उपनयन संस्कार. Zo heb je dus dan 10 संस्कार. Sanskar heb ik op een andere manier vertaald. Sanskar zou je kunnen zeggen de spirituele vormings- en opvoedingsmethodieken. यहाँ पर संस्कार के द्वारा एक संस्कृत में वाक्य है, जन्मना जायते शूद्रा संस्कारात् विपुज्यते. Bij de geboorte zijn wij allemaal shudra. Dat betekent dat je analfabeet bent. En de spirituele vorming helpt je daarbij dat je 2 maal geboren wordt. Dus 1 geboorte is via de ouders en de tweede geboorte is de spirituele kant, dharma, wat vandaag is gebeurd. En dan ben je dus gerechtigd om al deze dingen te leren wat de acharyas, de pandits en panditas doen. Dus het is niet uitgesloten dat alleen de geestelijke dat doen. Iedereen heeft daartoe het recht. Maar dit geeft ook aanleiding dat je dan studies gaat doen, officieel. Wanneer je dus naar de basisschool gaat, dan ga je dus, hoe lang duurt dat? 8 jaar. Er is een mantra die jullie allemaal vaak hebben gehoord. Want dit heeft net die mantra uitgesproken. Om Vishwani Deva Savitar Duritani Paraswa. En wie weet die tweede? Yet Hadra Tanna Aswa. Opletten. In de eerste regel komt een woord Duritani. Die is in meervoud. Dus je kan al je slechte gewoonten van je afstoten. En wat zegt het tweede deel van de mantra? Yet Hadram Tanna Aswa. 1 goedheid kan je eigen maken, maar je bent in staat alle slechte gewoonten van jou tegelijk afstand daarvan te doen. Maar om een goedheid eigen te maken, bijvoorbeeld de basisschool, hoeveel jaren heb je om dat te doorlopen? 8 jaar. Maar voor 4 jaar. Dus de mantra leert ons, probeer heel veel tijd in te steken. Deze acharyas hebben 14 jaar in de Gurukul doorgebracht om de mantra recitatie te doen. En de afgelopen dagen hebben ze perfect mantras geleerd. En wij hebben die kans niet gehad, omdat onze voorouders die uit India naar Suriname zijn gegaan, hebben ze al die scholen, boeken, gurus achtergelaten. Nu zijn we gelukkig dat zij in ons midden zijn, kunnen we van hun heel veel leren, omdat ze Sanskritisten zijn. Dus bij het dragen van de Janeu heb je gezien dat jullie dit hebben gedragen. Er zitten 3 draden. Hebben jullie gezien? Er zitten 3 hoofddraden. Kijk maar even. En per draad zitten er weer 3 draden. Dus totaal heb je hoeveel draden erin? 9. Ashta Chakra Naudwara. Betekent dat je 8 energiecentra in je lichaam hebt. Van je zitplaats tot je hoofd. Hoe heet deze jongeman? Hoe heet je? Kaushal. Kijk, Kaushal heeft nu een plukje haar op zijn kruin. Daarvoor heb je dus dan die fontanel, talu. Dat is ook een van de symbolen van de Vedic dharma en het dragen van de Janeu. Het zijn 2 belangrijke symbolen. Zij die dit niet hebben mogen bij mij hier komen halen, kunnen de ouders dit allemaal lezen. Ja? En die symbolen betekent dat je dus tijd vrij moet maken om te mediteren. Want Ashta Chakra Naudwara betekent dat we 9 poorten hebben in het lichaam. Hij doet het al, hè? Mooi. Je hebt de mond, 2 neusvleugels, 2 ogen, 5, 2 oren, 7, 1 urinewegen en 1 wc-wegen. Dus wanneer je een filmpje kijkt waar mensen dus in de film net doodgaan, dan zie je dat de mond open is of soms de ogen open zijn. Dan leren we vanuit deze filosofie, vanuit de weet, dat er een gast in het lichaam is en die noemen we Atma, de ziel. Dus jij bent geen lichaam, jij bent Atma.
Dus wanneer dan iemand normaal doodgaat, dan verlaat de atma één deze poorten. Het is maar om uit te leggen, want de atma is zo fijn, die kan dan uit alle poriën van je lichaam het lichaam verlaten. Maar wanneer je vanuit de 10e poort het lichaam verlaat, wat bereik je daardoor? Dat je dan de kringenloop van geboorte en dood voor een langere periode gaat ontstijgen. Want iedere keer moet je in de mama's buik komen, dan ben je foetus, dan ga je geboren worden, dan ben je een zuigeling, een puber, volwassen, grote man, grote vrouw en dan ga je weer oud worden. Hoe lang wil je dat doen? Nu ben je bewust geworden, dus maak van deze tijd gebruik. We hebben maar een korte tijd. Door dagelijks, als je in je bed bent, je bent wakker, ga even zitten en op Om reciteren. Blijf de Om constant in je gedachten, met de mond of in je herinneringen uitspreken. Dus de 3 hoofddraden die jullie dus dragen, hebben 3 rinis, 3 schulden die wij moeten vereffenen. Deorini, Rishirini en Pitrini. God ten alle tijden van dag en nacht herinneren, aanbidden. Omdat wij alles hierachter zullen laten. Eén ding zal met ons altijd aanwezig zijn. Wat is dat? God Almachtig. Dus jouw lichaam is de tempel van de Atma en de Atma is de tempel van Paramatma. God is overal, maar wij zijn niet overal. Maar er is een plek waar jij aanwezig bent in God. En dat is je innerlijk. Vandaar dat je die stilte momenten moet doorbrengen om de verbinding. We hebben onze intuïtieve telefonisch contact met God verbroken en die moet je aanwakkeren. Jullie weten toch, als je mobiel leeg is, dan moet je opladen. Door de meditatie ga je je ook opladen, zodat je in de samenleving, wanneer je verrassingen krijgt, iemand zegt je iets slechts, dat je niks van aantrekt, sterk wordt. Omdat de samenleving ons heel veel verrassingen te bieden hebben. Dus Deorini, God altijd herinneren, niet vergeten, altijd. Rishirini, de boeken die dus hier staan, al die moeilijke, mooie boeken daar moet je dan de vertalingen, kijk, Panditji leest de vertaling daarvan, ik heb ook de vertaling. Alle ouders willen vragen, Asan heeft een set met 9 boeken, allemaal vertaald in het Nederlands. Kunt u een set kopen en dan kunt u dan jullie geven om dan rustig aan die dingen te bestuderen, want ik kan niet op 1 dag dat allemaal doen. En dan heb je de derde, schuld Rini, Pitrini. Je ouders respecteren, grootouders, bejaarden, ouderen, daar moeten we alle aandacht aan gaan schenken, want wij zullen ook eens oud worden. Maar daarna je hebt het gevonden. Klaar ben je? Klaar ben je. Ik wil de derde wilde. Dus Deorini, Rishirini, Pitrini, ouders respecteren. Maar ik wil de ouders vertellen, dit is zo'n schaar waar je doet. Weet u dat de media grote delen van onze activiteiten over hebben genomen? Michael Jackson heeft de grootste invloed gehad op jongeren vroeger. Dus dat is ook zo'n staat. De huisartsen, de psychologen, televisie, radio, ze hebben zodanig impact op de kinderen dat zij heel veel dingen van de pandits en panditas hebben overgenomen. Ik wil de ouders vragen, maak een selectie, laat de kinderen die dingen volgen en kijken die voor hun bevorderlijk zijn. Want media behoort iets en je kan heel wat dingen via media leren. Nu de tijd er niet meer is, wil ik jullie vertellen dat deze samskar u allen, ook de ouders, de toegang geeft om de Vedas te bestuderen. Wat betekent Vedas? Weten. Je moet niet alleen maar geloven, maar je moet ook weten wat je doet. En waar is die soort? Waar is soort? Soort was hier net, hij wilde weten waarom je die heilige draad draagt. Die draad, die geneo noemen we dat, heilige draad, waarom draag je dat? Door dat te dragen heb je een verantwoordelijkheid op je genomen, dat je eerlijk moet zijn. Dus die mantra die Pandit net heeft gesproken, Agni Vratam Pate Vratam Charishami Tachakem Tameraditam, ieder hamritar Satyam Upaimi. In tegenwoordigheid van God beloof je dat je eerlijk zal zijn, de waarheid zal spreken, ook anderen uitnodigen om op dat pad zich te begeven. En dezezelfde mantra moet je uitspreken wanneer je president wordt van een land, minister wordt of politieagent wordt. Dan spreek je deze mantra uit, dan ga je zeggen dat het beroep dat je gaat uitoefenen op een eerlijke manier gaat doen zonder iemand te bevoordelen of te benadelen. En waarom doen we dat bij de Gouden hier? Dat we eerlijk moeten zijn. Om 1 leugen te verbergen moet je honderden leugens uitspreken. Maar om 1 waarheid
vastgehouden, spreek je dus dan dezelfde waarheid. Nou, hij heeft me een teken gegeven dat ik dus moet stoppen. Er zal dan zo meteen wederarmsanschap voor jou plaatsvinden. En als daar tijd voor is, dan zal ik dat ook uitleggen. Ik wens jullie heel veel succes en de felicitering de ouders. Ik ben blij dat de ouders hier op deze manier mee hebben gedaan met de gemeenschappelijke initiëren van de Janeel. Heel mooi. En andere ouders en de kijkers die zijn, probeert u ook de kinderen deze initiatie te laten doen, zodat zij vanaf op jonge leeftijd al de spiritualiteit eigen kunnen maken. Dus spiritualiteit betekent, je moet over jezelf en over God een en ander weten hoe je met elkaar moet omgaan. Ja? Je hebt net de zon gezien, weet je wat dat betekent? Door de zon te zien heb je beloofd dat je onder je leeftijdsgenoten zo zal uitblinken als de zon. Je bent een voorbeeld, iedereen zal je volgen. Succes! धन्यवाद पंडित जी।